Scott, door met nog één naamstreep. Ik heb er op dit moment nog 3 op staan. Nou, doe wacht Scott. Wacht nou even. Maar ik ben ongeduldig. Ja, dat weet ik, doe wacht even. Het moet doen! Het moet doen! Nee, dat wordt eens hier zijn voorgesteld. Niet te lang, dit moet doen, dit moet. Hoe luister je toch eens aan? Toont nu eens kalm, een gast, ik hou dat nu eens op. Zo heb je toen dit je er al aan geleerd. Nee, verrast ik. Hallo, Draak. Alles goed? Aha! Du hast mir selbst jetzt vorgestellt. Sag je, hast du mal eine kleine Bitte sind? Okay, ja. Dat zou nog te simpel zijn. Zeg Loesterraak, ik heb 1 vraag. Bist du ooit jeugdfans geweest? Wer is jeugdfans geweest? Volgende vraag. Heb je een meentje of best een homo? Nee, wat een meentje? Heb je een meentje? Ja. Oh, je hebt ook niet. Ja, gelukkig. We hebben geluk. Zeg, Draak. De prins der Oorlogse. Is der bij de voetbalclub? Dat is wel Schitterlijk, maar we hebben er 3. Jos Scott. En we hebben die violen gehad. Of Tomstemkes. Dat is die violen. Ik weet het. Ik heb het risico's moeten nemen. Pieter, ik durf het aan. Ik kan strepen. Wat kan je maken? Ik kan strepen. Even nodig. Tomstemkes strepen. Tomstemkes strepen. We hebben er nog 2. Hup, dat komt op horen, joh. Zijn die stillen in vandaag, hè? En dan nog meer. Jos Scott. Zeg, hoe is het? Stel je voor, du musst aber rein oder hoeven, weißt du das an? Wer will einführen? Gelukkig. Ik heb Jo, we hebben nog gedaan. Zo heb ik het unieks. Het is echt nog nooit gebeurd. Voor we bekend maken. Wij dat de nieuwe drakenprins heeft leren. Maken we gewoon het eerste adjudant bekend. Kom maar, hou je durf ze. Ik durf het niet met. De adjudant van onze nieuwe drakenprins. 2014. Geloven of niet? Michel Emmer! Drakennikkers en draken, ik wil ik niet langer in spanning laten. Hier is verandering, de nieuwe prins van 2014 voor alle draken en draken. Prins Jos
ik het woord die de allerbelangrijkste. Yes! Algebied, algebied. Ik wil als eerste één ding zeggen. Vanavond zit hier een dag erop. En dan nog weer. Ik wil nog even voorstellen. Aan wie had je dan? Michel, daar had je een handje van de kijkant. Samen zijn we 3 jaar op 3 hebben we gewoon met het raakje staan. 2 jaar geleden liepen we helemaal achteraan, waren we de ster. Vorig jaar waren we de band, maar nu is het eruit. En ja, wat is in de vastelavond? Zonder mensen. Keur zit de vastelavond. Dat is een veel maar een onderdeel van. Dat is een veel, dat is Jeugdprins Koen. Bakkes Roy. De drakengebouw. Zeg van de draken. Maar geur zit het allerbelangrijkste. We doen het samen. En dan met, we gaan verder met mijn motto, of ons motto. Vastelavond viersen met